Draai wel, man. Draai wel. Mic check. Draai wel, man. Maar ik ben inmiddels wel draaier, ja. Draai wel. Draai wel. Draai wel. Draai nog wel net. Ik draai wel de mensen. Nou, klopt. Zo in Ljouwt met dit mooie, prachtige waar wat we hier het is echt fantastisch waar. Hè? Het is een graad als 23, misschien 24. Als zij in de zinnen stiert, is het misschien wel 26 graden. Waar zult het zijn? Ik weet het net. Maar het is gewoon hartstikke mooi waar. Echt van het mooie waar om even de stad in te gaan. Even te zien wat de mensen eigenlijk doen. Maar het prachtige waar in Ljouwt. Geweldig. Ja, we zijn misschien wat betierd. Het is, wat is nou? Het is nou 11 fjouweren. Terrassen ben net al hier misschien wat. Tenminste, dit is in ieder geval net de rust. Het is gewoon helemaal dicht. En het is een beetje vakantie natuurlijk, hè? Dus lekker vakantie. Ga je ook vakantie, meneer? Nee, joh net. Goeiedag, meneer. Ga je ook vakantie? Kun je dat nog een keer halen? Hebt u vakantie? Ja. En wat heb je gedaan in de vakantie? Wat heb ik gedaan in de vakantie? Moet ik even snel nadenken hoor. Ik ben naar België geweest trouwens. Ja. Sinds vandaag ben ik weer terug. Nou, gisteren, sorry. Wie het Terk zo geweldig waar als hier? Mijn Fries is niet zo goed als mijn Nederlands. Dus, Was het ook zo mooi weer in België als hier? Ja, beter nog. Iets warmer. Ja, zeker. Wat doe je met dit mooie weer in Leeuwarden als het ook mooi weer is? Nou, een beetje naar buiten gaan. Een beetje gewoon genieten van het weer. Nu zeker dat ik geen school heb, kan ik gewoon doen wat ik wil. Een beetje boodschappen doen. Afspreken met vrienden. Ja, gewoon het leven. Geniet ervan. Dankjewel. Nou, ja, dankjewel. Ja, oké. Hoi. Zie je meneer Van der Rust, die is bezig. Het terras zit aan het kleden, hier dan net? Ja, dat zit haast een kleed. Dat duurt nog maar een paar minuten en dan ben we hier. Hoe laat ben je normaal hier maken? Jouw roeren. Ja, waar gaat dit toe? Wat kan ik voor je betekenen? Ik ga YouTube naar de Friese vlogger. Ik denk gewoon in de strid. Dat is mooi waar. Ik denk dat de meesten kunnen zeggen, ja, hoe dat je gaat. Wat leuk. Ja, nee, inderdaad. Wij hopen er ook even van te genieten. Ja, het is prachtig waar en het terras zit straks hopelijk vol. Maar ik weet het net. Het is een beetje warm hè, voor de Friesen. We binnen dit net echt gewend. Oh nee? Ja, tenminste. Ik vind het nogal heet. Ik ga al even een hoekje in de zinnen zitten en ik moest er naar binnen vluchten, want het hier mij fieste heet wordt worden. Dat snap ik inderdaad. Dus je bent gewoon naar binnen te gaan. Ja, zeker. En ik moest meer kleermaatje voor werk nou, want ken je me net laten wachten. Het bier met ik kort staan. Klopt inderdaad. Ja, we zitten in het kantoor daar, dus we hebben er altijd zicht op. Hè? Dus, Oh, leuk. Nou, dan moet je hier eens lekker op het terras komen zitten. Hartstikke welkom, ja. Nou, bij ze nog, dankjewel. Ik moet helaas via mijn werk hoor, dan kan ik net op die type niet, maar dankjewel voor de vragen. Ja, nou, succes hè. Is net hier heatmais aan hoe het op? Nee, hè? Nee? Dat is meer voor de verkoeling. Nou, gewoon. Vind je mooi. Waar is dit voor? Ik ga een YouTube kanaal, de Friese vlogger. Oké, en wat vlogst? Ja, ik vraag dat gewoon met de meesten op straat eigenlijk. Oké, Dat is ik nodig. leuk. En dan volgst ik mensen op YouTube? Ook zelf meesten volgen op YouTube? Ja, minimaal, maar ja, wel wat. Het is meer een zender. Ik ben meer een zender. Inderdaad, ik ben minder een ontvanger. Oké. Is dat erg? Ik zit het eens op ziekje. Waarom had ik op ziekje? De Friese vlogger. De Friese vlogger. Oké, nou bedankt. Je praat ik Fries, dus je komt heel eind denk ik. Zeker. En waar vlogst u over? Hoe de mensen op stritten en... Ja, eigenlijk wel. Ik praat eigenlijk met de meesten op stritten. En soms ga ik wel eens op ziek naar je, of ik finus word op stritten. Ja, van alles. Een beetje in de openbare ruimte. Ik ben een openbare ruimtevlogger. Oké, en wat vind je al jaar op stritten? Huddeskieren, USB-sticks, gewoon meesten die ik op stritten vind, hè, min of meer. En andere dingen die ik zou wat jog op stritten. Ja, zou wat. Oké. En voornamelijk in Ljouwt. Voornamelijk in Ljouwert. Ja, ik ga in een kantoor, ik ben hier het meeste, dus ja, dat is het makkelijkst. Oké. Ik ben wel een makkelijke vlogger. Ja. Maar dat is de interviewer, hè? Ja, en zo'n soort verhouding hebben we nog wel, ja. Maar nou ben ik een beetje de interviewer. Ja, dat klopt, ja. Had je ook nog vragen? Ga ik nog vragen om jou als de interviewer? Ja. Wat ga je om jouw nekken hingen? Dit is een soort hoefnagel. Dat komt uit de hippietier. Dat is van mijn heidwest. Ga je weer een hippie? Nou, dat voelde wel wezen. Hij weer iets ernaar, maar... Ja, hippie-tier. Hebben we het over de... Dit is Jens 60, wat is dat? Ja, zoiets, ja. Toen was hij nog wat te jong. Maar goed, je hebt wel een mooi stik van hem nog om jouw hals. Vind ik wel mooi, ja. Hoorst ook echt van sieraden of dingen?
Nee, ik ga eigenlijk weinig sier aan. Ik heb vroeger wel eens een ring gehad. Ik kreeg een zegelring van mijn paken bijvoorbeeld. Maar nee, ik weet niet weer waar de bedaar is. Dus ik weet direct net zo, in die zin, ik ben net zo gehecht hoor. Nee. Oké. Weer net echt een vraag, denk ik maar. Maar ik vind het eigenlijk een leuke vlogger. Nou, dank u wel. Ja. En ik zal die volgen. Abonneren. Liken. Zeker. Oké. Nou, super, hè. Dankjewel hè. Goed zien. Hoi. Waar ben je onderwijs naar taal? Ik vraag je mij. Oh, ik spreek geen Fries, sorry. Waar bent u onderweg naartoe als ik vragen mag? Naar huis. Ja. U bent aan het werk geweest? Ja, ik was naar school in Groningen of naar college. Maar is het niet een vakantie? Nee, de universiteit heeft geen vakantie helaas. Nee. Ja, jammer. Gewoon keihard doorgaan. Ja, dat is heel erg jammer. Ja, en u bent aan het vloggen? Ja, ik ben aan het vloggen inderdaad. Ja, de Friese vlogger, ken je het? Ja, zeker. We gaan altijd, mijn vriendinnen moeten altijd lachen om een filmpje over advocaat Kappelhof of zo. Ja, klopt. Ja. Die vinden we altijd heel leuk. Dus nou, succes vandaag. En wat studeer je dan als ik vraag mag? Nog kort even hoor. Ja, rechten. Recht? Ja, staats- en bestuursrecht studeer ik. Vandaar advocaat. Vandaar de advocaat, ja. Ja. Is jouw ambitie ook om advocaat te worden? Nee. Want als zij natuurlijk een advocaat in het begin te roepen, moet ik uiteindelijk ook een advocaat hebben. Ja. Nee, dat is niet mijn, wie weet ooit, maar dat is niet mijn idee. Nee. Wat dan wel? Iets in het andere rechtsgebied? Ik weet het nog niet zo goed. Ik moet het eventjes allemaal nog bekijken wat ik ga worden. Ja. Dus studie maar even afmaken. Ja, dat inderdaad eerst. Dat is nog een hele opgave, dus dat moet ik eerst eventjes doen. Ja. Nou, succes. Ja, dankjewel. Ja, bedankt. Hoi. We zitten even in de schaduw om wat verkoeling te zoeken. Ja, het is een beetje warm in de zon. Ja, vindt u het te heet nu? Nou, nu niet. Nu zit ik lekker. Maar in de zon? Niet in de zon. Nee, maar vindt u het nu al te heet in de zon? Ja, in de zon wel. Ja. Ja, dat vind ik te warm. Dat wordt nog wat. De zomer is amper begonnen. Ja, maar ja, dat kan nog wel warm zijn natuurlijk. Ja. Vindt u het nu te heet dan? Nee, nu is het goed. Maar waar gaat dit over? Ik heb een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. En ik praat met mensen op straat eigenlijk. Oh ja, nou gezellig. Ja, prima. Ja, ik hoop vaak dat het gezellig wordt natuurlijk. Ja. Bent u een gezellig persoon? Ja hoor, op zijn tijd. Bent u nu in een gezellige bui? Ja, ik ben in een gezellige bui. Ja. Bent u hier als toerist of hoe moet ik het zien? Ja, ik ben toerist, ja. Tenminste, toerist. We verblijven hier een paar dagen. Ja. Hoe bevalt het u hier zo? Ja, maar ja, we zijn hier wel bekend hoor. Okay. We logeren vaak in Cornium. Cornium? Ja. Dus nu ook, ja. Dus nee, we komen hier vaak. U komt dus terug, dus dat is positief. Ja, dat is zeker positief, ja. Nee hoor, we hebben het altijd erg naar ons zin, dus wat dat betreft. Het is een mooie provincie. Ja. Goed om te horen, dank u wel. We gaan weer even verder, dank u wel. En succes en keep it cool. Ja. Okay. Hoi. What is this kind of shirt? Yeah, it's from Ukraine. I just want to show that I'm from Ukraine and want that other people support it. You are from Ukraine? Yeah, I'm from Ukraine and my friend as well. And you are here because of the war? Yeah, I'm under the temporal protection here. Okay. And what is the feeling right now about the situation? I hope that peace somewhere in the air, but I hope for that already more than 3 years. So, yeah, finger crossed. Yeah. So maybe turning back to Ukraine. I'm from Kharkiv, so it's a really difficult situation there. But yeah, I keep in mind, of course, I will visit my parents there. They're still there. So. Yeah, I mean you're in a lot of sorrow because of the bombs, I guess. Yeah, my house already destroyed, like without windows, and I'm paying parents who are living in another part of Ukraine. They don't want to go out of Ukraine. So, and it's of course painful. Yeah, it's hard to imagine how it is when you have to flee your country because of war. You know, we never had that experience here. Yeah, even you are no one in these shoes. You think that kindly, but I don't wish even to my enemy to feel
because I remember that moment when it was about me and bombs was everywhere. And we just were hiding with my parents and praying that like it will be finished, but it didn't. So, and for many people, like, yeah, I live now with Ukrainians, so I know many stories. I'm helping as I can because I can speak English, and it's really a lot of help for many Ukrainians. I'm volunteering for them in Red Cross, in Vluchtenlingenwerk, in another organization. Yes. Where do you live then, if I can ask you? In Gebouw de Friesland. Oh, de gebouw van de Friesland. Oh ja. Ja. Witte Gebouw, ja. Witte gebouw, hè? Dat is Frisian. Yeah, Frisian. Yeah, I'm learning Dutch, but yeah, because of stress, unfortunately, yeah, I have a private teacher now, and I'm trying to have Dutch friends to be in that environment. But yeah, because of stress, because every day, yeah, and with age, it's not easier. So yeah, but yeah, I'm learning. In the process. Yeah, well, great. Yeah. Nice to hear. Thank you very much. You're welcome. Vind je het ook een beetje warm, Joert? Ja, heel erg. Ja. Ja, heel erg vind ik het. Heb je er last van? Nou, nee, dat niet. Ik vind het wel lekker. Heerlijk, eigenlijk. Is het ideaal temperatuur of moet het nog wat hoger of juist lager? Nou, ik vind het wel prima nu. Even wel een lekker weertje. Heerlijk. Genieten. Juist buiten, lekker terrasje. Ik vind het wel echt lekker. Ga je wel op het terras zitten? Nee, nog niet, maar dan gaat het wel gebeuren. Ja. En wat drink je dan als je op het terras zit? Zo, als ik zo kijk, gewoon een beetje cola, misschien wel een biertje erbij, hoort erbij toch? Ja. Dus ja, het is wel lekker. Ja. Ja. En heb je ook nog een leuke Koningsdag gehad? Jawel. Lekker genoten, afterparty gehad. Oh. Ja. Dus, afterparty? Wat voor afterparty dan? Gewoon bij iemand thuis. Oh. Gewoon lekker bij iemand thuis, even lekker gevierd had. Heerlijk, hoort erbij toch? Lekker naaien. Ja, en dat was het, ja. Oh, super, nee, dankjewel. Alsjeblieft. Fijne dag nog. Ja, jij ook, hè? Ja, dankjewel, man. Nee. Tot ziens, hè? Hoi. Waar kan ik het vinden? Nee, de Frieske vlogger. De Frieske vlogger. Oké, is goed, dan ga ik het kijken. Is goed, man. Hey. Komt goed. Ja, tot ziens. Abonneer ook, ja? Ja, tuurlijk, jongen. Hoi. Je komt uit Breda? Ja, klopt. Hoe is het in Breda? Ik ben er nooit best. Nou, dan moet je echt een keertje komen. Ja? Op uitnodiging van mij mag je komen. Okay. Boffert? Ik zie jou een bus in jouw eerbel. Ja, klopt. Wat is dat? Dat is een bus. Oh, het is een bus, maar waarom heb je een bus eerbel? Omdat ik een buschauffeur ben. Oh. Wij zijn allemaal buschauffeurs. Is dan een buschauffeursuitje, of mag ik het zien? Een buschauffeursuitje van het bedrijf regelen we zelf. Oh, wat leuk zoiets. Ja, heel leuk. Dus we zitten nu een keertje in Friesland. Ja, wat viel van de bus in hier, hè? Mooi. Okay. Mooi, ja. Want wij krijgen nieuwe bussen, hè? We hebben net nieuwe bussen, Q-bus. Ja, Q-bus. Ja, dat zagen wij. Ja. Dus geen Arriva meer, Q-bus. Nee. Nou, wij zijn ook Arriva. Oh, je bent wel van Arriva? Wij zijn van Arriva. Oké. Okay. Dus wij houden het vol, hè? Wij houden stand, hè? Witte met donkerblauw. Wat is het? De witte met donkerblauwe bussen. Witte met donkerblauwe bussen, ja. Nee, joh. Dat is Limburg, toch? In Limburg met een leeuw erop, maar wij rijden rood-wit, hè? Bravo. Ja. Bravo bus, hè? Dus hier, ze roepen al. Ja, wat dan? Wat roepen ze dan? De bus gaat om 4:30. Oh, je moet met de bus ook? Ja. Onze eigen bus, hè? Ja, sorry, maar we hebben ook een bus om uw nek, zie ik. Ja. We hebben alles, hè? Ja, ongelooflijk zeg. Je bent gek of je bent niet gek, hè? Maar je een moet busfanaat zijn om op een bus te rijden, hè? Nou, dat zijn wij. Wel leuk om te zien. Ja, heel leuk. Nog geen tatoeage van een bus of wel? Nee, dat mocht ik niet meer van mijn man. Dat was een grens. Oké. Dus vandaar. Ja. Nou, leuk. Ja, nou, leuk. Leuk om u ontmoet te hebben, dank u wel. Dankjewel, ik wens jullie ook nog heel veel succes en veel plezier. En misschien kom je nog een keer tegen op de bus in Breda. Wie weet, kom lekker gezellig naar Brabant. Ja. Goed, dank u wel. Fijne dag, hè? Ja, tot ziens. Hoi. Bus. Dit is een Ajax-fan. Hallo meneer, mag ik u vragen? Hallo. Ben je een Ajax-fan? Oh. Mag ik u vragen? Ja, wel. Ja. Ben je een Ajax-fan? Ja, ik ben Ajax-fan, ja. Heb je het jubileumboek er al besteld?
Nee, ik lees geen boek eigenlijk. Misschien voor de mooie foto's? Ja, dat wel. Ja, dat wel. Voor mij is het een beetje in het paard, denk ik. Net. Oh, is een busbaan net? Een bus? Wat voor Ajax-shirt is dit? Dit is het 125 jaar. Dit is het 125 jaar jubileum shirt. Want Ajax bestaat nou dus 124 hier. Ja. Kom je al wel eens in het stadion? Bijna elke wedstrijd. Oh ja? Ja. In Amsterdam ben je dan? En de Johan Cruijff Arena. Want ik weet niet, Matten nou ben doe best ook een Ajax-man. Hè? Matten nou, wanneer gaan ze een thuiswedstrijd dan? Weet ik eigenlijk niet. Nee, wanneer? Tegen NEC. NEC, dan geef je er ook weer heen? Ja, daar ben ik er ook bij. Maar kan ze dan al kampioen worden? Ik weet het eigenlijk net. Ja, maar dan moet die club uit Rotterdam wel winnen. Die club uit Rotterdam? Ja, precies. Precies. José, die namen net? Nee. Oh, is het al sabot? Dat je ook je wil net de club uit Rotterdam, die noem je net bij namen? En ja, Kakelaken. Correct. Kijk, dat is net best. Nee, dat niet. Nee. Maar reis je nooit vanuit Jout dan naar Amsterdam om die wedstrijden bij te wonen? Ja, dicht bij Dokkum. Dicht bij Dokkum woon ik. Dat is nog een hele reis hoor, om dan daarheen te gaan, toch? Bijna 6 uur. Nou, heen en weer natuurlijk. Want dan weer, je had er wel wat voor. Ik heb er wat voor over, ja. Ja. Nou, leuk om in mij op sputsen te houden. Ja. Succes en succes met het kampioenschap of het succes. Komt het op? Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Ken je dat doen? En dat ken ik dan weer niet. Oh, nou zit hier, de Frieske Vlogger. Dat zie je op het internet, dat is het. Oké. Ja? Oké, dankjewel. Goed zin, hè? Goeiedag meneer. Hoi. Waar gaat het over? Ja, wie is er nog Ajax? Die man wie een Ajax-fan. Oh, beste hè? Beste club van Nederland, Ajax hè? Is het zo? Ja. Als kampioen toch? Ja, tuurlijk. Je bent een Ajax-ziet? Niet helemaal, maar Ajax is wel de beste van Nederland. Voor hoeveel procent ben je Ajax-ziet? Doe maar 60%. En die oren 40 dan? Barcelona. Ah, oké. Ja, maar Ajax is wel de beste. Oh, ja. Ik ben zelf Barça-fan. Je bent een Barça-fan? Ja. Kom je werken elke weekend? Nee, dat niet. Je was mijn wedstrijd West van Barcelona? Ja, 4 weken geleden was ik daar. Hoe was dat? Leuk. Echt leuk. Ja, hè? Eerste keer wedstrijd. 4-0 gewonnen tegen Real Sociedad. Top. Ja, super. Hey. Nou, geniet van de ijskool, hè? Hoi. Ja, ik had denk ik een voetbalvideo. Ja, ben dit, jongen. Dit is wel leuke mensen. Zo. Hoi. Goeiedag, man. Goeiedag. Mag ik jou wat vragen? Oh. Nou ja, ik denk, ja. Mag ik jou wat vragen? Ja, natuurlijk. Een veefiets, hè? Wat dan? Ze gaan dan fietsen ze gauw voort. Ja, ze gaan gauw voort. Jammer. Ik had het idee dat zit ik maar jou in een appgroep of net? Wat voor spul? Zit ik maar jou in een appgroep? Nee, we doen niet aan de app. Je had geen WhatsApp? Nee. Helemaal niks. Ik dacht maar jou in een appgroep zit. Nee, ook in de telefoon. Nee, hè? Nog steeds zonder. Maar je bent 81, ik begin niet meer met het spul. Je hebt helemaal je telefoon, je mobiele telefoon? Ja, ik heb wel een mobieltje. Als mijn man mij oprukt, dan moet ik naar huis. Oh. Komt nou net op beeld wel? Ja. In Friesland? Nee, Geen Friesland. de Frieske Vlogger. Cambuur dan? Ja, dus nee, het is geen Cambuur TV. Dikker nog een toe. En je wil graag gewoon Cambuur TV? Ja, maar ik had er vroeger bij gewoond. Dus ik ben natuurlijk al jaren Cambuur-fan. Je me net? Ach ja, fan. Ik zou die meesten op de achtergrond trouwens. Maar goed, maakt er niks uit. Ik ben Cambuur-fan. Ik ga Cambuur wel eens jongen. Ja, maar fan. Ja, ik vind het een leuke club. Nou, het is net... De min Henk de Jong fan. Ja, zo'n beetje. Ja, maar iedereen had zijn eigen club, hè? Buiten staat ook.
Wij maken trouwens heel door voetbal. Waarom gaat het heel door voetbal? Ben je een voetbalvrouw? Ja. Ik ben ook een Ajax-fan. Echt nog? Ja. Het steeds minder. O jee. Nee, natuurlijk. Dat maakt me niks uit. Ieder heeft zijn eigen club, hè. Ja. Als het ene wint vind ik prachtig en het andere wint vind ik mooi. Dus het maakt het me niet zo vol dus. Ieder heeft zijn eigen club. Nou, prima. Ik kan niet alleen van jouw ijs komen. Ja, ik mag het niet hebben. Ik heb suiker. Maar oké. heel enkel dus even een klein kinderijsje. Want anders krijg ik het nooit ijs. Maar ik spijbel nu even. Je zult net erover vertellen. Vandaag even. Nou. Nou, prima. Dier, dank hè. Ontzettend hè. Ja, joh. Hoi. Oh, bliksem. Hij wil geen interview worden. Oh ja. Nee, wat gaat het over? Ja, wat je dit doen? Dat weet ik eigenlijk net. Wij was toen ha. Nee, wat was toen ha? Nou, zoek al die maten die eten een jas, maar doe net. Ik kan geen vries, meneer. Ja, maar al jouw maten die eten een worst, maar jij niet. Nee, ik mag geen worst hebben. Oh nee? Nee. Haram. Is dat haram, ja? Ja. Maar ben je moslim dan? Nee, christelijk. Christelijk, maar die hebben er geen haram toch? Dat is toch bij moslims toch? Ja, orthodox wel. Oh ja? Ja. Nooit van gehoord. Maar welk geloof is dat dan? Orthodox. Christelijk orthodox. Oké. Ja. Nou, heftig joh. Zeker. Ja. Nou, komt dit op? Ik heb een YouTube kanaal, de Frieske Vloggen. Ja, is goed. Ik ga kijken. Ja, ga je weer kijken? Ja, zeker. Nou, mooi. Nou, geniet er nog even van hè. Dankjewel. Hey, fijn. Is goed, ja, hetzelfde hè. Hoi. Hallo. Ja, hey, hoi, goeiedag. Hoi. Hallo, wat ben je aan het doen? Wat? Wat ben je aan het doen? Ja, watergevecht. Oh, watergevecht. Met wie dan? Ja, met die jongens daar. Die jongens met die fatbike? Ja, we zijn vervelend. Hoe zijn ze vervelend? Maar in welke zin dan? Wat? In welke zin zijn ze vervelend dan? Marco is de hele tijd nat en zo. Ja, ze hebben net een fles over haar heen gegooid. Dat kan niet. Ik ga pas kijken. Nee, dat kan niet. Nee. Oh ja, ik ben wel wie het wordt. Nee. Ja. Nou, dat is net best. Jongens, eens. Maar lok je met een beetje uit, want je moet zelf ook pistooltjes, hè? Ja, maar dat is gewoon voor zelfverdediging. Oh, dit is zelfverdediging. Ja, ze snapt je houdt niet als was is 18 als ik een slap ga je niet op vakantie. Ja, zo je kabeltje. Ik weet niet wat je gebeurt, Isken. Ze rennen weg. Gisteren in Novot het saai al in. Gaat het op TikTok? Misschien? Ja, cool. Ja, is dat goed? Ja, dat is leuk. Nou, mooi. Cool? Ja, ik heb er 2, hè? Ik Heb je 2? Oh ja? Hier ook eentje. Maar jij hebt wel vrij grote nog. Ja, lijkt die echt? Ja. Ja, wat is dit voor ding? Waterpistool gewoon. Is dit nou een waterpistool? Ja, er zit hier water in. Ja. Oh ja. Oké, goed. Bedankt voor de uitleg. Ja, alsjeblieft. Nou, oké. Succes. Dankjewel. Ja, jullie ook bedankt, hè. Fijne vakantie nog. Ja, jullie ook. Hoi. Doei. Hoi. Maar ik wil met die op een foto. Ja, natuurlijk wel. Ja, hoor. Ja, hoor. Ja. Kom ik je eindelijk eens in. Heb je ook een Harley Davidson? Nee. Maar wel een Harley Davidson pet. Ja, pet. Dat is het enige wat ik heb. En lucht. En luchttekort. Oh, wat dan? Ja, je moet één op adem komen? We kunnen op adem komen, jongen. Nou, rustig hoor. Wel rustig adem, zou ik zeggen. Maar dat is misschien juist ook wel een ding wat. COPD, en dan... ja, dan moet je in beweging blijven. Want anders is het gebeurd. Je moet wel echt in beweging blijven, terwijl je rijdt misschien wel achter de post. Ja, het naadje gaan. Oké. Nou, dat moest je proberen met een rietje in iemand. En dan proberen te hardlopen. Zie je hoe lang het volhoudt. Wat zo viel het dan? Ja, dat is ongeveer het gevoel. En ik woon nou bij mijn zoon in. Maar ik heb 5 keer achter elkaar een longontsteking gehad. Nou, dan ben je bijna dood hoor. Dat ik weet wat dat ongeveer is. Wel heftig, ja. Dan kun je hier vanweg niet daar naartoe lopen, maar dan lijkt het al. En dan weet ik bijna niks meer. Nou, heftig, nou rustig hoor. Of ja, of juist net. Ik wil een weekend, maar mij nog rustig hoor net. 2 keer in de week sporten. Ja, hè? Ja, wat denk je dan nou? En wat voor sport dan? Krachtsport, hè. Probeer meer inhoud in die longen te krijgen. En lukt dat? Ja, het is al 1,5 jaar naar beneden. Kijk, en dat motiveert eigenlijk niet, hè? Nee, maar het motiveert vaak altijd een beetje een stap omheen hier natuurlijk. Ja, maar dat zit er niet meer in. Dus dat moet je niet denken dat dat er nog in zit, want dat heb je fysio altijd. Maar dat is toch wat er bovenin zit, hè?
Dan denk Aan de andere kant, net volle fit achteruit gaan, kan natuurlijk ook een motivatie zijn. Maar... Dat zijn mijn fysio dus ook. Ik heb wel fysio werk. Ja, nee, maar zo is het wel. Als je het een beetje stabiel houden kerst, dan heeft het al een heel wat won. Ja? Nou, en dat probeer ik dus elke keer. Maar ja, dat is het ziektebeeld. Dan gaat alleen maar de beste oude plus. Kijk, het oude wordt niet niks. Want dat gaat vanzelf. Maar de rotsen die erbij komt. De ouder is ook wel een vrij belangrijk essentieel iets natuurlijk, maar ja. Nou ja, was maar essentieel vindt. Maar als je net ouder wordt, dan is het een opverhaal, hè? Ja. Eeuwige jeugd lijkt nu ook niet alles. Hè? Dan zie je al een beetje in een pampers naar lopen. Eeuwige jeugd. Hè, de eeuwige jeugd. Nee jongen, dat is niet goed. Nou, rustig hoor, zou ik zeggen. Waarvan denk ik dat ik die stok bij me heb. Ja, net een drokmaatje. Dan kun je het wat langer volhouden. Daar vergeet ik die stok bij me. Ja, snap ik. Nou, even wat extra hulp. Want anders dan denk ik dat ik met 500, 600 meter. En nou kijk ik rustig de hele stad om. Kijk, dat scheelt toch. Nou loop ik niet graag met een stok, dat zeg ik niet. Maar het is wel beter. Nou, prima. Succes ermee. Ja joh, dat ook. Dank u wel. Dat zullen goed komen, ja. Succes. Nou, ja, joh, succes hè. Moet jij hè. Hoi, moet kijkers. Hoi. Ja, gewoon terug. Ja. Dus verder. Ja, weer even. Ja. Ik wil ook een stok gaan. Wat zei het? Oh, ik ga niks field. We gaan jas doen, ja, dat scheelt. Huh? Goed werk. Ja? Ja. Oh, dank u wel. Gewoon doorgaan. Ja, ik doe mijn best. Ja, maar dat komt ook goed. Ja, komt goed. Ja. Internationaal bekend. Hier. Ja. Oh, ik durf het niet. Ik schrik. Nou, weet ja. Ja, jongen, wat was te vertellen? Had je wat te vertellen? Wat is die hobby? Mijn hobby is voetballen en gamen. Voetballen en gamen? Ja. Wat doe je dan liever? Als je moest kiezen, voetballen of gamen? Liever voetballen. Ja. Ja, liever voetballen. En bij welk team voetbal je dan? Ik speelde eerst voor VV Balk. Dat is vlakbij Heerenveen. Ik weet niet of je Balk kent. Ja. En toen moest ik stoppen. Want ik had... Je was te goed? Nee. Ik had een blessure. Ik moest geopereerd worden. En de dokter zei ik mocht nooit meer voetballen. Dus ja... Wat voor blessure dan? Ja, ik speelde keeper, toch? Dus ik duikte voor die bal en iemand stampte op mijn voet. En toen was mijn voeten gebroken, toen moest ik gelijk geopereerd worden. Ja, en de dokter zei je mag nooit meer voetballen. Helaas. Voetballen is wel een van jouw grote hobby's, zeg je? Ja, ik voetbal nog hier en daar af en toe. Soms. Maar voor de rest, ja, dat is het. Vervelend, ja. Vind je het vervelend of vind je het net zo leuk om naar voetbal te kijken? Nou, ik zou liever spelen dan kijken. Dat wel, ik zou liever spelen dan kijken. Ja. Is er nog een kans dat je nog gaat spelen? Of, Nee. Dat is een sneu verhaal, joh. Ja, maar ik heb bij gamen. Ik kan daar wel voetballen. Je hebt de gamen nog? Ja, ik heb nog gamen. Niks mis met de vingers? Nee, ik kan gewoon nog prima spelen hoor. Ja. Succes daar, maar dan moet je daar met voetballen denken. E-sporter worden. Ja, kan ook. Kan ook. Nou prima, dankjewel. Alsjeblieft. Gaan we weer verder. Ja, oké. Hey, hoi. Hartstikke leuk om te zeggen. Dit is een video van de Friese Vloggen. Weer leuk om even met het mooie water, Ljout erin. We zien wat voor activiteiten dat er gebeurt. En voor een leuke video door een toe omheen. Als meer abonneer dan op de Friese Vloggen. Tot de volgende keer. Geweldig.